Dag dames en heren, fijn dat u kijkt. Iedereen heeft er zin in. Het is vandaag de 17e keer dat de ZLM Tour om de Ajaande Schipper Trofee wordt gereden. Begonnen in 1996 met Pascal Appeldoorn als eerste winnaar. Het startschot komt van burgemeester René Verhulst van Goes. En weg zijn ze. Ongeveer 140 coureurs op pad voor een wedstrijd over 190 kilometer. En het belooft een mooie wedstrijd te worden, want er staat windkracht 4. En dat is genoeg om er een mooi spektakel van te maken. En het is gelijk koers, want op de Kattendijkse dijk, gelijk na de officiële start, wordt er al volle bak gereden. En dat betekent al vroeg in de wedstrijd 3 man op kop in de buurt van Kruiningen. Opvallendste man in het midden is de Belg Kenneth van Bilzen, winnaar van de Ronde van Vlaanderen voor belofte. En de andere twee zijn de Fransman Geoffrey Milour en de Zwitser Gabriel Chavan. En de drie krijgen 20 seconden. En vanuit het peloton gelijk reactie, want een paar mannen springen weg met als gangmaker Nick van der Lijken uit Heinkesand in het oranje shirt. Want hij wil de slag natuurlijk niet missen. Het is een prachtig begin van de koers. Hier zijn die achtervolgers en van der Lijken zit erbij. Hier in het oranje shirt. En oh, hij gaat onderuit. Nick van der Lijken gaat onderuit. Een verschrikkelijke schuiver maakt hij. En het lijkt erop alsof hij in contact met onze camera komt als hij aanzet. Jongen, jongen, de schrik slaat toe. Maar gelukkig kan de 20-jarige van der Lijken zijn wedstrijd vervolgen. Er blijven 6 man over in de achtervolging. Theo Reinhardt uit Duitsland, Jorne Karolus uit België, Emiels Liepins uit Letland, Andres Newbury uit de Verenigde Staten, Nick Aitken uit Australië en Andrei Rajsp uit Slovenië. En deze 6 vinden aansluiting bij de 3 voorop. En dat betekent 9 man aan de leiding. Wat een begin van de wedstrijd. Er is amper 30 kilometer gereden. Reactie vanuit het peloton op de brug over het Schelde-Rijnkanaal. 10 man in de achtervolging. Met daarbij 1 Nederlander. Wouter Wippert uit Wierde. Vorig jaar 7e op het WK bij de belofte. En de koplopers hebben een seconde of 50 voorsprong. De koers kent 2 kasseienstroken. Een van 200 meter in de Bossenstraat bij Woensdrecht. En deze van 1800 meter in de Hogerwaardpolder. We rijden hier achter de tweede groep. Die de achterstand inmiddels teruggebracht heeft naar 35 seconden. Maar in die groep problemen voor Lukas Wisniewski. De man uit Polen. Hij rijdt lek. En het grote peloton rijdt dan al op zo'n 3 minuten achterstand. Maar goed nieuws voor Nick van der Lijken. Hij heeft inmiddels weer aansluiting gevonden na zijn valpartij. Terug bij de 9 koplopers. Die zijn op weg naar Tholen. Achter groep 1 en 2 rijden 4 man. Hurbolat Kulimbetov uit Kazachstan, George Atkins uit Engeland, Eduardo Sepulveda uit Argentinië en Jan Polank uit Slovenië. En als ze een beetje doorrijden, kunnen ze misschien nog aansluiten. Wie we ook zien is Nick van der Lijken. Hij hangt aan de ploegleiderswagen. Materiaalpech of wellicht toch nog wat last van die valpartij. Op de Oesterdam sluit de tweede groep aan bij de koplopers. En dat betekent 19 man aan de leiding na dik 50 kilometer koers. Want ook de Pool Wisniewski is terug naar zijn lekke band op de kasseienstrook. Daarachter de 4 op 1.40 en het peloton rijdt op 3 minuut 40. En zo breekt een rustige fase aan in de wedstrijd. Hier het peloton en daar wordt niet echt meer gereden. De achterstand is dan al fors opgelopen. In de ploegleiderswagen Frank Pennings, de Nederlandse bondscoach, heeft alleen met Wouter Wippert 1 mannetje mee voorin. En dat is eigenlijk te weinig, had wellicht op meer gerekend. Bij het binnenrijden van Oud-Vossemeer heeft de grote kopgroep 1 minuut 20 op de 4 achtervolgers en 4.45 al op het peloton. Wippert bij Pennings, wat kan hij nog betekenen? Niet veel waarschijnlijk, want de andere landen hebben meer renners in de kopgroep zitten. Hij is wel in vorm, want afgelopen week werd hij 5e in La Côte-Picarde, de 2e koers van de Nations Cup. Peloton breekt, Kazachstan en Noorwegen proberen het nog wel, maar het is eigenlijk te vergeefs. Vooraan bij Bruinisse sluiten 4 achtervolgers aan met 51, George Atkins uit Groot-Brittannië, 1 van die 4 man. En dan nu in laatste positie met nummer 2, Maxime Daniel, de Fransman.
Hier rijden de inmiddels 23 koplopers dan langs het Watersnoodmuseum bij Ouwekerk op weg richting de Zeelandbrug. En daar begint het wat onrustig te worden. De heren kijken naar elkaar. En met name de Slovenen zijn actief. Dit is Andrej Rijsp. Hij probeert weg te komen, maar wordt eigenlijk alweer snel gegrepen. Maar het is wel een eerste speldeprik in de finale. Kenneth van Bilzen, aanvaller van het eerste uur, probeert het ook richting Nisse. Maar de andere koplopers laten de winnaar van de Ronde van Vlaanderen voor belofte natuurlijk niet gaan. Maar hij wordt nu wel serieus gekoerst. Alles weer compleet bij de eerste doorkomst in Goes. 20 kilometer nog te gaan. En uit de groep van 23 moeten de eerste renners ook lossen. Jan Polank, de Sloveen, is de derde die het probeert. 19 jaar, 17e in de Ronde van Vlaanderen, 13e afgelopen week in La Côte Picarde. Een talent, want voor volgend jaar heeft hij al een contract op zak bij het Italiaanse Lampre. Het is volop beuken tegen de wind in, want echt soepel ziet het er niet meer uit. Maar wat wil je na bijna 190 kilometer? En zie je het verschil, een seconde of 15 met nog 10 kilometer te gaan. Dit is een hele serieuze aanval. Polank, vijfde bij het WK junioren in 2010 werd hij nog. En de achtervolgers moeten alles uit de kast halen om hem in te rekenen. 15 seconds ahead. He's 15 seconds ahead. Maar 3 kilometer voor de streep is het toch gebeurd. Polank wordt ingerekend. Alles bij elkaar en dan gaan we sprinten op de Antonie Fokkerstraat. 1 renner heeft een lichte voorsprong. Is dat Eduardo Sepulveda, de Argentijn van de combinatieploeg? Maar de vraag is of hij het gaat redden, want daar komt de Fransman Maxime Daniel. En die maakt een geweldige jump en wint de ZLM Tour om de Ariaan de Schipper trofee. Prachtig afgemaakt door die Fransman, die al vijfde werd in de Ronde van Vlaanderen. Maar dit is veel belangrijker, winst in Goes. Nog 1 keer die sprint. Hij zit in ideale positie en maakt het op fraaie wijze af. Maxime Daniel wint de ZLM Tour om de Ariaan de Schipper trofee. Tweede wordt de Argentijn Eduardo Sepulveda. En Kenneth van Bilzen uit België eindigt op de derde plaats. Beste Nederlander op de vijfde plaats Wouter Wippert. En Nick van der Lijken uit Heinkensand wordt op 4:31, 42e.